zorgen dat al mijn onderdanen kunnen komen. Van jou? Stukje man, hè? Stukje man, hij lacht en dan kom je zelfs uit. Ik krijg hem wel lachen. En hij ging snel naar huis, naar zijn vrouw Makuba. Kunnen jullie Makuba zeggen? Makuba, hè? Ja. Kom thuis en zijn vrouw. Waar is die kleine Kwami van ons? Kwami is een jongste zoon. Hij zei, ik heb belangrijk werk voor vandaag. En dan kunnen we heel veel geld mee verdienen. Het was heel donker en heel stil. Toen twee spinnen slopen richting paleis. Er was niemand te zien. En Hans haalde een stoep tegen van de stoep van de koning. Hij graafde een gat groot genoeg dat die kwami erin past. Kwami gaat in het gat zitten. En Hans pakt de stoep tegen de rug. En hij vraagt aan Kwami, kun je ademhalen? En Kwami zegt, ja papa, ik kan ademhalen. Ja. Kwami, kun je de sterren zien schijnen? Ja papa, ik kan de sterren zien schijnen. Oké, okay, Kwami, kijk dan maar gewoon laag, want hier gaat een grote plof gebeuren. Grote plof? En dan zit even bloed naar beneden. En voordat jullie konden schrikken van verbazing, lag daar een onbeschrijfelijk grote, stinkende poependrol vers uit Anansi's binnengat. Inderdaad, ja. Ik weet niet wat ik is gegeten in Anansi, maar rot hij misschien of couscous of bar of mozzarella. Ik weet het niet, maar het stonk. Anansi zei, Kwami, heb je goed onthouden wat je moet zeggen als iemand wat vraagt? Kwami zei, ja papa, ik heb onthouden, ik moet zeggen. Pas als iemand wat vraagt. Weet je wat? Ga jij nog maar wat slapen tot morgenochtend? Ik, Anansi, ik klim boven de deur van de koning. Ik verstop me daar en ik wacht daar rustig af wat hier morgenochtend gaat gebeuren. En Anansi, die kroop rustig naar boven, maar omdat hij best op is, begon hij een liedje te zingen. En dat liedje ging zo. En ik voet op de stoep van de koning. En ik voet op de stoep van de koning. En ik voet op de stoep van de koning. Wie heeft dat gedaan? En ik voet op de stoep van de koning. En ik voet op de stoep van de koning. En ik voet op de stoep van de koning. Wie heeft dat? Ja, klinkt leuk, maar kunnen jullie meezingen? Ja! 1, 2, 3. Ik voel op de stoep van de koning. Jawel, kom op. En ik voel op de stoep van de koning. En ik voel op de stoep van de koning. Wie heeft dat gedaan? Nog een keer. En ik voel op de stoep van de koning. En ik voel op de stoep van de koning. En ik voel op de stoep van de koning. Wie heeft dat gedaan? En jullie zingen maar. Maar wie in dat gat die hoorden jullie zingen en zeggen, hé, maar papa, dat liedje kan veel leuker. En dan zeggen ze, nee man, het is goed. Ja, het is een hit in deze. Nee. Waarom begon te zingen? En ik poep op de stoep van de koning. En ik poep op de stoep van de koning. En ik, weet je wat, doe maar mee. 1, 2, 3. En ik poep op de stoep. Kom op, verder. Poep op de stoep van de koning. En ik poep op de stoep van de koning. Van die hele fantastisch. Waarom lag er in het gat? Nou, ze had zich verstopt. De volgende ochtend. De deur was er langs het paleis. Om naar hun werk te gaan. En de eerste die dat langs kwam, was Sikre Patu. Sikre Patu? Schildpad.